Welkom bij een gloednieuwe aflevering van Kulturu TV. Mijn naam is Alston Sanayong en vandaag in deze editie hebben we niemand anders dan Orfeo Lemeen. Als ik het goed heb gezegd. Sana neem je maar. Orfeo Lemeen. Lemeen Orfeo. Hij staat bekend om eigenlijk zijn kritische kijk op de zaken die er gebeurt nu, qua politiek-wise, het COVID-gebeuren in Suriname. Hij is vaak op social media en zijn followers hebben allemaal gezegd van luister nou, ama, die is kritisch tumsiere. Pamak mo to, sana detori samaigi. En vandaag hebben we een gesprek met hem om even na te gaan. Wat wil die man zelfs? Wat is zijn kijk op zaken? Met betrekking tot het COVID-gebeuren in Suriname en hoe zou dat anders aangepakt kunnen worden? Weet niet met u mee. Orfeo Lemeen. Vandaag zitten we in juni 2021. En we weten nog, COVID deed zijn intrede in Suriname in volgens mij maart 2020. En nu is het een jaar verder en we weten ook tijdens de regeringsperiode van Daisy Bouterse werd het een beetje onder controle gehouden. Als aan op Chinso mis, ik ben af en toe gevallen. Maar nu, ampertjes 2021, zien we dat tussen de 5 mensen en de 10 mensen in dit per dag. Wat is uw kijk op zaken of wat u vindt als situatie die? Broer, nog respect Kulturu TV. Ik ben blij dat je dit doet in naam van je fans en je followers. En ik wens jouw medium in ieder geval succes als het gaat om informatie. Want er is veel misinformatie en de beste manier is de burger zelf te spreken die aan service via model. Brada, inderdaad, er kwam een mooie connectie tussen het vorige COVID-team en het huidige COVID-team. Het resultaat van de vorige regering Bouterse en de regering DC. Het jammere in dit alles is, wanneer we met nationale vraagstukken bezig zijn, we doen condiretori, dat is het politieke partijen doen niet. Maar uiteindelijk toep ze een propaganda ding, de omkomt op een versnelling per euro naar alle kennis. Luku onder het team, omesma etaki, het team voor Vera, het team voor Jesseren, het team voor overste Slingaard en Omentramang, zag je een betere coördinatie. Het beleid, no bede theoretisch. Het beleid bede tak jong, de massa samenleving van tak ino, in payamoni fruku, die payamoni fruku, desma apwang last minute gedrag, saranamang loopfeesten, saranamang loop bepaalde sani. En in kan mek beleid nek regering, dat je go voorbij naar een model van desma srefi edenki. Mi denk dat een regering die zie, behalve dat de man si nipu testische luku familie na een partij man, de man nog gebruik a kennis. Ade jammer, dat in maart 2021 wel als minimaal 10 sma in one day sa edede. Maar je van tak jonge brief, a beleid die zich concentreren op wat juiste maat die a samenleving zo konden afkijken, want a kennis de inseranang dat na het pissie. A kennis de inseranang en sma edede en vanwege politieke arrogantie, racisme, nepotisme, dan iyagi denk desma sabe eurocoteres en die pigwe, maar terwijl isabi toch a kondre ne besta uit via persoon sa ap kennis. Alla kennis de in alasma, kennis no de na maningere, kennis de na umasma toe, kennis no de na urusma de na jongusma toe. Maar in Suriname mis deze regering eigenlijk een street university aanpak. En arrogantie. Luko i kastering. Hoe dan ook blijft de overheid verantwoordelijk. Maar dat is de mensen die doen. De mensen op de partijpolitieke agenda, de nepotistische agenda, neef, nicht, vrouw, kinderen in sectoren. En nu het fout gaat, heeft de man dat zij rekenen. Het zijn de belastingcenten van die mensen die me betalen, de belastingcenten van de mensen die de mensen liever zijn in mijn handen. Laat me iets goeds doen voor hun. Keren ze de vraag, keren ze de schuld terug naar de mensen en doen ze één gevaarlijk ding. Het gevaarlijke dat men doet, vooral nu in deze periode van COVID, is om mensen hun salaris, dus je werk, je inkomen, je survival, je vrijheid, je sociale, een mens is een sociaal wezen, je wil met je mensen in contact zijn, neemt men dat van je af om je in ruil daarvoor een spuitje te geven. Ik kreeg soms het gevoel dat deze regering bewust zaken verkeerd aanpakt,
om zielig over te komen bij Nederland en alle buitenlandse mogendheden. Om geld af te troggelen, om die vorige regering de schuld te geven. Dus het valt en staat met te veel politiek, met serieuze nationale zaken waar je eigenlijk technocraten nodig hebt. Om terug te komen op een ander ding, we kunnen ook over vaccins praten. We weten, en ik heb mijn aantekeningen gemaakt, er is een verschil tussen een vaccin en gentherapie. Maar ik kan verstaan dat ik het in Sranan tongo. Wat verschil de lobby tussen vaccinatie en gentherapie. De spoiti do sabi. AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, Moderna. Kan de Sputnik na de trauma, de fodisi zeker. De man ne voldoen naar de regels fikar de wan vaccin. Hoe versta me? Sa met takidja met een minister kon ontken. Met alle de man van COVID-team ontken. Mi punt na, if ano wan vaccin, want de man teki psychologisch. Je gwent kies vaccinatie, maar leg je psychologie uit voor politiek. If you kies wan spoiti, en hier libi kies wan vaccin na wan spoiti, dat de man pot wan terasan in een spoiti, a feita kies a spoitik ba, en de kare wan vaccin, yo bribi tak na vaccin. If mi ap wan ligi battery, nek fa battery is jaw na mi pot stroop ining. Wis mi pot stroop ining, ik gwenta groen battery hier libi, yo tak na Heineken. Dat na psychologische kant, volg boom. U konta pa punt pe, u shitaki den fosan samikari Moderna, AstraZeneca, Johnson, den fospoiti dati nanga den trawang, ano vaccin. Dena gentherapie. Ze vallen onder de categorie medische ingrepen van gentherapie. Sana gentherapie. Luku, zo'n libisma is geboren naar een erfelijke ziekte. Je begrijpt? De man DNA, nek familie heeft me op een erfelijke ziekte. A kans begint dat met tien ekissing en met tien ekissing en zo. En gentherapie, neurokotap virus, neurokotap je DNA. Asansa egiu ay a kleur sa abi, asansa egiu wiri a draai of a kleur sa abi, asansa egi ala de intellectuele, mentale en psychische kwaliteiten fi, je DNA amorop ting, harde schijf voor je ting, dat aan mij kenki. En gentherapie, a lijst voor gentherapie, fos I keuring goed taki mag gilibisma, amang apwa moro lange waslees, fos a keur goed moro een vaccin. Saweshi, gentherapie, behalve dat de massa e pusa, a regering die se pusa a suga a gentherapie via AstraZeneca, Moderna, Pfizer, na Johnson & Johnson, maar de man tegi you tak na gentherapie. De man tegi you tak ei verander you DNA. Dus dat na wang. En de internationaal orga, sa ek keur gentherapie goed, voor sa kona libisma, no keur den goed. U verstaan dat die. Men heeft het wel toegelaten, de WHO, dat ik kan gidsma als noodmaatregel. Maar als je potsma verplicht, zonder zekerheid, pees je dat om in, sma is ziekie en het wordt verzwiegen, want mensen moeten zich aan hun ambtseed houden, maar mensen gaan dood. Je ziet om mensen maar het dede, jongen. Im luku tak kwam verband de, nationaal en internationaal. Sma etaki tak kwam verband de tussen de nieuwe variant en a vaccinatie, a zogenaamde vaccinatie. Mil op de gedocumenteerd 1 december de man start in Engeland. Na a vaccinatie. En ote een nieuwe variant ontstaat, a London variant, ook toe in december, een paar weken daarna. Je ziet bappe de man begin na a vaccin, de man begin drapen na a Pfizer, de man begin na drapen de nieuwe vaccin ontstaat, de nieuwe variant ontstaat. Dus een verband tussen a spoiti na de nieuwe variant. Luko in Sranang wap om mijn variant. Ik kan tak de grenzen zijn open. Want ik van mij na juja mi brada. Uno mate kwam plin dogwe. Alu grem tapu gimanga yu. Maar de repatrianten, de trasmassa, de diasporas, maar ik kon ja alla wiki bijna. Dus maar het mag reisvrij. A punt na taki
If sarana manegwe. If anok mo po voeden brashong, if anok mo po voeden smasek mo po Fransie of des smasek mo po Guyana. Ja. Zij daar onderzoek ne kon van de verschillende varianten door in Suriname. Ja. Luko afvorig COVID-team, ben man doe contact tracing. Dat na asansa de regering die moest begrijpen. If you ne stralen vertrouwen uit, if you ne die informatie, nek van mitak ja dat de motaki heeft verspreid fake news. Maar mek de go in tap sa mitaki, de je tak de op antwoord. A regering die me wagi de wa ernstig advies. Mek de man die informatie. Suma kisa spoiti. En voor massa dede. Voor massa dede. If desma dat ik kies one of two spoiti. Binnen om mijn ting. De kies bijwerkingen. Om mijn procent kontak de man juk 5.000 sma. Voor de 5.000 sma. 2.000 of 3.000 sma kies bijwerking. Sana de bijwerking. If me op hoge bloeddruk en me kies a spoiti, desma sabe op hoge bloeddruk nek me, sabe op sananga ding, dan was man een hoge bloeddruk ne vrede. Maar if je de geheimzinnig bezig en alles aan vina politiek, sma no brief you. Dus de regering is met one groen fout. En no was maar op een politieke kleur. Maar te ego abra libi in pot professional. Ino poto minister darape sa emektrobi nanga alas ma nanga atosa ama emektrobi nanga sma ina zorg ama emektrobi nanga bonda ama emektrobi nanga voorgaande leidinggevende en deskundige emektrobi. Zo iemand is geen goed gezicht. En als zo iemand al op tv komt, is er alle irritatie. Psychologisch is alle irritatie. Plus een minister die bigitaki. Me ken persoonlijk mening aan man, dus me sabi. Ama lege me. Maar we liep dat aan de kant, omdat me kies een kwekkie pe. Im lip lagi pe lagi de. Ja. Maar op punt na, de regering moet met informatie komen. Omdat dat van de spuitjes in een experimentele fase. Dat maakt no one of them man sa egia spoiti etegi van tak no spang. If you get fuck up, nek van de meta kenta pastrati. If you dede wo beri, if him gadorosi, go pleeg wa ingreep wo dekking. Next! Ja. En dat is tof. Een vaccin moet antigene bevatten. Maar leg deze man een verschil uit tussen gentherapie en een vaccin. Een vaccin moet op antigene. Zijn antigene verzwakte cellen voor een zieke cel schrijven. Ik ook een COVID-cel. Dat de meest spoit dat die na een toetra stabilizer, zijn een toetra sani. Dat is tien schrijven maar fighting. En een vaccin moet de bewijzen op een langdurige immuniteit. Dus een vaccin moest horen je. Dus die te kan spoiten die om de bewijzen dat voor een x aantal maanden per 100.000 gevallen of per 10.000 gevallen dat ik geef je een zekerheid voor 70 galug toe. Ja. Ja, even lukken ding massa en ik den voor zogenaamde vaccin. Nou, een onderzoek doet dat bijwerkingen. Bijwerkingen ik hartaanval, brengen ze kanker, brengen ze zenuwstoornissen, brengen ze trombose. Er is een bepaalde mate van geheimhouding. Nederland, anno maart 2020, is Nederland nummer 1 als het gaat om het registreren en rapporteren van patiënten die al een prikje hebben gehad van die gentherapie. Ik noem het geen vaccinatie. Ja. Nederland is nummer 1. Als het gaat om Moderna, is Nederland nummer 1. Als het gaat om AstraZeneca, die ze hebben gestopt daar, niet voor ons, niet voor niemand daar, Holland naar nummer 1 toe. Als het gaat om Johnson & Johnson, ze noemen het Janssen, daar in Nederland, zijn zij ook nummer 1. Nummer 1 rapportageland van Pfizer is Italië. En Nederland is, als het gaat om Pfizer, de tweede beste die heeft geregistreerd. Oké, zou Holland, sana de ervaring voor Holland zou de maar registreren. De maar registreer, dat je voor Moderna, Johnson en AstraZeneca, zeker 5 barki dusung. Bijwerkingen denalibisma. 5 barki dusung. En de 5 barki dusung die zie, na tussen een leeftijd voor 18 en 65 jaar. En voor de 5 barki dusung bijwerkingen sasmakis in Holland, 70% sa registreer na umasma. Maningere no registreren. Je begrijpt dat maningere op stoerheid, taboe, denetaki. En voeding 5 barki dusunsma
sang, ap, bijwerkingen, ernstige klachten. Dat je ziet dat ego omtrent blindheid, trombose, bloedstollingen, tumor, kwaadaardige gezwellen, hartfalen, longfalen. Maar ze hebben gezond hier. De oemasma ik spontane abortussen. De menstruatiecyclus is broeia. Trouwang, no vruchtbaar moro. Na een aantal maanden. Dus als we kijken naar dat soort gevallen. 500.000 bijwerkingen. 500.000 verschillende type klachten van bijwerkingen. En mensen worden niet gecompenseerd. En tot nu toe hebben ze direct hard kunnen aantonen 10.000 doden. Is al een teken dat mensen in het buitenland is men niet als Suriname. Kijk in Suriname als men zegt, de man voor cultuur naar Pokumang. Mensen gaan napraten, ze gaan niet onderzoeken. Nooit de China of iets, maar dit is voor Panja. Mensen houden hiervan napraten. In Nederland, als je 500.000 meldingen hebt van bijwerkingen, 10.000 doden hard, dan is het een zaak, daar kan het me wel verwondert het me niet waarom men AstraZeneca heeft gestopt in Nederland. Weet je, we mogen van Nederland houden, we mogen niet van Nederland houden, maar wanneer het gaat om feiten, moeten we niet emotioneel zijn. Niet van niemand al de man van Holland scot AstraZeneca. Dat is schotting. Om men kon er in Noorwegen, Denemarken, Zweden, schrijf schotting. En we weten dat de mensen en mek dresi naar big money. Dat de man, tjawan nieuwse contact, we hebben AstraZeneca gestopt, omdat het om een bestelling ging. Omdat, if de eerste smak is als poëtie en de tweede bestelling nog bij de zieker, dus dan, dat maakt u stopping. Dus wacht. Dus, you, tu batara watara van nodig. Je hebt watara van nodig voor type 1 voor Tanalibi. En je hebt watara van nodig voor type 2 voor Tanalibi. Dat je hebt 100.000 voor type 1 voor Tanalibi. Dat je senengwe mi. Dat je wachti want trabadere fucha watara gi sana lobby dati. Misap tak noti ina weti. Eurocentrum is grond tapu gomit derde wereld kondre de gratis. Mino naïef. Misap mi geschiedenis. Misap pemik mopo. En usap tak via politiek big business is het. Via politiek omdat de Libi's maar gehoorzaam, de volgzaam en die met de vrede. Die doen ik je kona de nyang, die doen ik je kona de uroko, die doen ik je kona de vrijheid. Dan do gomi nangai. Maar aan natuur zorgu gilibisma in ting tak ook knap tapu bakafutu. Tak efa regering wan kon nanga wan maatregelen sa ook go in misting. Am tak nangami. You know, en politici in Suriname onder alle partijen in een bribi de mare. Ik heb ervaring naar de meeste politieke partijen. Je hebt weinig goede. Je hebt weinig eerlijke mensen. Het gaat meer om geld en belangen. Iemand die aan geld denkt, denk je dat hij zich druk maakt? Denk je dat we hoe zich druk maakt, pa hoe zich druk maakt omtrent Suriname? Voor ons, wij zijn voor we en pa zijn we gewoon statistiek hoor. Je bent geen mens, je bent gewoon een statistiek, gewoon een cijfer, een percentage. Mijn punt is, met de regering kon informatie. En desma, we roepen desma op. Want we bellen me, ik heb zeker 40 mensen die sterfgevallen hebben. En hun mensen hebben binnen 10 dagen na hun eerste prik, want toen ze deden 10 dagen na hun eerste prik, want toen ze deden 2 weken, 3 weken bakken de eerste prik. Komen jullie niet op tv, regering, om te zeggen van ja, wanneer je vragen stelt, ben je direct een antivaxer. Dat doet men. Mensen proberen je te zeggen van, if je nou weer aan Nike, ino damodo. Dus if je nou doet mee als politicani, ino damodo. Kon die informatie, kon nanga waarheid, kon nanga de cijfers in Suriname. Want u sabt precies, die om men SRDW jurden tenti. Gines mafunu, gines COVID-systeem. We sabt precies om men money we teki via ambassade, so me tek cut off. Het maar elip naar Holland. Die pai onder het tafra voor kies goedkeuring. Dat u sabi wel. Luku. You know, me no man dier. Maar te tak abra libi toch. Wa libi fu an libisma. Te we tak abra money.
Te tak abra waarheid. Te tak abra vrijheidsberoving. Te tak abra werken voor politiek. Dat je mag lopen je president. Je mag lopen je minister voor volksgezondheid. Maar die loopt wansma, sana abasref lobby giu baka. Dan je potisref je een positie pe je bari. You o bari, mi no bari. Want mi no werken mi. Mi no het loopt waka bakasma. Je begrijpt niet? Maar if je look at systeem voor een regering die zich aanpakt. Mi vind dat in grond tapu usribi baka bepaalde tori. We weten if you look at geschiedenis, je nou een bewustman. Mi volg hier. If you look at historia, dan is je van dat fossi oorlog bevindt na een speer. Fos, nou, eerst na een kofu, daarna na een speer, daarna na een gong, daarna raket, daarna panster, daarna straaljager, daarna onderzeeër. No fetti na een biologische wapens. Henry Kissinger, hij is een adviseur geweest van Reagan of Nixon. Ik denk Nixon. Henry Kissinger was eigenlijk adviseur van Defensie. En hij heeft een script gemaakt. Hij heeft gezegd, we gaan in een tijd leven waar voedselschaarste, economische belangen in gevaar gaan komen vanwege de bevolkingsaantal op ons planeet. En hij heeft in 1953, jullie sabuku jong, 1953, het moet 53, tussen 53 en 55 zijn, heeft hij gezegd van mensen, toen der tijd was het makkelijker om 1 miljoen mensen te vermoorden. Maar met de moderne communicatiemogelijkheden, met de wijze op de brightness van de mensen in de wereld, is het moeilijker. Dus laten we food as weapons gebruiken. Daarom moet je zien dat bepaalde kipdelen, voedselproducten op een bepaalde manier bepaalde stoffen bevatten die gevaarlijk zijn. En op de een of andere manier worden de voedselproducenten beschermd. En op een heel rare manier zie je dat de chronische ziekten, obesitas, hart- en vaatziekten, nierfalen, hartfalen, longfalen, dat die ziektes toenemen. Mensen weten dat het komt om de stoffen die in onze voedingsmiddelen voorkomen. Begrijp je? Weet je dat 1 sigaret half zo schadelijk is dan een McDonald's? Als jij tamtam maakt om een sigaret en als je weet wat McDonald's met je doet, junkfood met je doet, die ingespoten kipdelen met je doen qua kanker en trombose, broer, ga je nooit meer een patatje eten met nanga metidati. Je begrijpt? Wat je moet opvallen is dat er een soort aanval is naar de traditionele geneeswijze. Omdat de traditionele geneeswijze het is tegen die big money. Omdat if you go pick one wiri, give me say also. Dan moet ik gaan naar een recept. Eerst moet ik verzekeren. Dan moet ik gaan naar mijn huisarts. Dan mijn huisarts moet schrijven een recept, die moet ik gaan naar de apotheek. Dan moet ik niet meer lassen. Maar tegen zie je aussi broka wiri, de man neemt kan money dat. Hou goed in de gaten dat men eigenlijk mijn oma meentje naar een vrouw zei, kwik me, aan een doromilo, aan een klaar lagere school schreef. Als man leert me dat voor een libis manosiki, am nyambung, am sabe oso de resi fen bigisma, am sapsana den trefufeng, am ab zekerheid. Dus inom de in paniek, inom de in vries, inom vrede tak yo lasi uroko, inom vrede tak skutu osrotoi. En a 5e punt na im ap lobby. Lobby. If je op de 5 sandati, je weerstand is drop. If je picker kota kan meet go libi of suma go libi, je picker. In een jaar je weerstand is go achteruit. Je stress, je hebt een lening, je hebt onzekerheid, je bent beperkt in je vrijheid, je vrede tak if je no te kaspoiti, je lasi uroko. A angst is drop je weerstand. Aten tranga koersen hier prijzen hier. Smanen jambong, hij drop je weerstand. Plus de maar is het alleen doden, alleen berichten over doden. Noang osodresi, noang positiviteit. De man een bewuste politieke actie voor mekdens maar vrede.
van tak dadelijk, jola siuro ko dadelijk in een manga Holland, dadelijk in een mango beru lobbywang. Zijn allemaal manipulatietechnieken. Ja. Ja. Voor. So, Orfeo Lameen. Zoals u weet, dus eigenlijk temi Arcabos Kopujaso, dan eigenlijk haal ik eruit dat je de mensen een beetje aanbeveelt van luister, denk na voordat je een vaccin gaat halen. En we weten ook nu in de media, de president, ministerie van Volksgezondheid, de man waarschuwt des massa ding eigenlijk negatieve nieuws. Men noemt het anti-vaccin. Anti-vaccin nieuws, toch? Maar wat zag jij als oplossing? Toch in een situatie, want als man teka vaccinatie is, maar het is werkelijk, weet je. If na aspoiti des maar het dan na dat maar strawa het kan de zonder spoiti a virus de. Maar wat zag jij als oplossing na afas van de mabekang pakka a systeem die si aan? Een oplossing daartoe zie. Een oplossing de natie van bevolking en een oplossing de natie voor het beleid. De regering moet stoppen voor potbeperking gisma. If me tegen you nekipa, je moet thuis blijven. Maar mijn horekening tak alla de leeftijdsgenoot of me in de strati. Mijn horekening tak, jullie horekening ik panangami van tak. Die jongen is in een leeftijdsfase. Hij heeft een onderneming. Hij heeft kinderen te verzorgen. Hij is dagloner. Hij is ambtenaar. Hij is taxichauffeur. Hij is landbouwer. Hij is bezig in de pluimvee. Ik wil kies kapu of furu. Als je geen rekening houdt met mensen. Als je gewoon een one-size trui voor ieder wil maken. Dan ga je ervoor zorgen dat ben jij ook deel van het probleem. Dat kwam mooi sani in een vraag. Dus de vraag via om in. Je lauw me. Look nou. Mensen worden antivaxers genoemd. Nu want tegen sma in een samenleving. Taki, zolang we negi informatie en negi je zekerheid. In een wakan en bakan. Mi tak nangas ma pedes ma tegen me. Ja, if as poitide. Is abito. Zeiden de man liep goed gezonde voeding. De regering op LVV. Sanana nou een vruchtbaar kondre. Uka op vruchten, uka op groente, uka op alasani. Waarom wordt gezonde voeding niet gepromoot? Want alles van een ziekte valt en staat met weerstand. Waarom rent men naar een spuitje dat nog in experimentele fase is en mensen ernstig ziek maakt? Zelfs een top-viroloog die op tv komt. Een man. Zijn naam is het tegenovergestelde van oorlog en ruzie. Als een nakaman toe er, als poiti, alleen wordt het geheim gehouden. Dat vind ik, if asan nak you, kom en wees eerlijk naar de samenleving en kom met informatie. Doe niet geheimzinnig. Want kotaki, itek als poiti en het is heel gevaarlijk en voor de rest van je leven i fok op. De politiek is klaar met je. Begrijp je? Het punt is, de oplossing is, dat wij mensen denken dat we deel zijn van het systeem. Jouw vraag is diep. Surinamers besef dat wanneer je leiders hebt die de samenleving niet kennen. Je ziet al hoe rommelig ze zelfs de lockdowns aankondigen. In plaats van dat ze je beschermen, wordt het chaotischer en wordt het risico op meerdere besmettingen ernstig vergroot. Zet je leven niet in handen van amateurs en oneerlijke mensen. Laten ze eerst publiceren hoeveel mensen geprikt zijn. Van die zoveel mensen, hoeveel mensen zijn overleden. Want voor actie is dit van. Want voor actie vorige week van meneer Lamé. If me arki de man voor een COVID-team. If me 3 gram zoon, dan mijn maag pori. Dat doos oorzaak na een beschadigde maag. Maar een gram zoon, me drinken. Voor absanangami. Van medische wereld Europa, met de gas maar van taxerieke, de maar eluko a doodsoorzaak. Vanzelf, a gramaxon die dringi, zorg dat aan maagpori. Maar eigenlijk is dit de gramaxon toe. Dus, de mensen die deze maar deze poëtie aan regering die zie. Hoe kon een duidelijkheid tapapunt dat die. Als aan sami want takina, voor luku, a model pe, a politiek, COVID, ano politiek in Suriname, maar wereldwijd politiek. We betake eerder ba. Te goede man, wan forceer wetten. Dat via politiek
politiek naar moro, snel fasie, hoe je de gemeenste en wreedste maatregelen in naam van democratie kan loslaten op de bevolking. En de maatschappelijke bevolking loopt vrijheid, de loopt voeding, de loopt zekerheid en de bevolking wil happen. Want trasansa sabitu, natak ununek borgu, unune bepaalt eigenlijk niks, jere. Wij bepalen niks. Hoe is het mogelijk dat dit nu met Surinamers gebeurt? Kijk, wanneer ik als burger op politici stem, me stem op een RR, me op een DR, me op een DNA-lid, maar mi saptak amano de ervaren, maar omdat man bij een biri gimi, of een man praat 100 SRD, of een man kon een soundtrack en de meeste bedanst pas soundtrack bij mooi. If me doe dat, dan speel ik met de toekomst van mijn kinderen. We moeten ervoor zorgen nu dat we over nationale vraagstukken... Eigenlijk is de oplossing dat Surinamers cultuurbeleid en nationaal beleid formuleren. Wat is cultuurbeleid? We zijn hier met Javanen, Hindustanen, Indianen, Kriolen, of Afro's, Chinezen. Wij allemaal, al de leiders van alle groepen, moeten aan een tafel komen zitten en zeggen van hoe gaan we samen dealen met volksgezondheid. Die komt met zijn oplossing, die komt en we spreken gezamenlijk pad. Dat is dekolonisatie in de praktijk. Die leiders van alle etnische groepen en religieuze groepen komen bij elkaar en we praten over huisvesting. Ja. Waardoor, if you even niet draai, kotak you na ingi, mina buskondere, die oplossing, nanga mi oplossing nom de tegen elkaar. Am de een positieve concurrentie. Pe, mi kan kijken af hoe je dat me leren en om de een negatieve concurrentie tak mi ap ala de osso, mi na groot grondbezitter en een bepaalde groep etan pina, etan huur, een bepaalde groep die na advocatuur na een notariële wezen en dat de man dat e vrouw moet de potiman sano scoro. Deze regering zou in een tijd van crisis een ombudsman moeten hebben. Die voor de arme mensen opkomt. Want ik ken genoeg VAP'ers die oplichten en ook gronden van de good bussy boys zijn naar Tranga. Dat de man los af. Dat groot schrijft over president notaris no de fini. De man kiest een kwitantie tanga dat de man nog begin next. Dus we moeten een nationaal beleid formuleren qua onderwijs. Net hoe jij hier praten. En we hoeven niet te gaan naar een spuitje waar er mensen zijn die weerstandverhogende middelen in Suriname produceren. Je hebt mensen die botbruiken. Wie is voet op broko in wat u? De man is zitten aan de broko naar een trassie of een trafuto broko. Maar de man tapie na tapsie. We hebben genoeg kennis. We moeten nationaal beleid formuleren op gezondheidszorg, onderwijs, sportwezen, muziek, kleding. Want die loopt modo. Look hoe is dat me behoefd. If me trouw een leider ooit. If ooit me trouw een leider. Moet ik des maf me. A deze uno me kwan su. Me kon nanga mi of nanga sofutu na uno. Nek president of minister of mi ne kon na uno. Zo trigger je de mensen om. I lop mooi su. Me kwan su. I lop mek baby. Begin met een speld, ontwerp een speld, ontwerp een luier, ontwerp een babypap. Yeah. De kunst is om als mens in je eigen behoeften te voorzien. Dat is de basiseconomie. Yeah, yeah. Op het moment je zelf plant, heb je de politiek niet nodig. Heb je de politiek steeds minder nodig, laat me het goed zeggen. Op het moment je jezelf van de eerste van de maand tot de 20ste boven water kan houden. In aftrolanti man. De meeste miljonairs in de wereld zijn mensen die hun 10 vingers en hun verstand hebben gebruikt. Niet de mensen met de meeste diploma's. Net hoe jij je eigen business doet. Je bent met je camera en je spullen. Als je produceert, je maakt 10 opnamen, 10 reclamemomenten abi, 10 mogelijke sponsoren abi. Dat is dat ding. Niet in een kantoor zitten. Maar het is voor nationaal beleid, ook in de politiek, omsabi. Want de bevolking heeft nadat ze stemmen geen inspraak meer. Ja, de politiek praat in de propagandafase, kennen ze alle problemen van die mensen. Ja. Nadat ze in power zijn, kennen ze alle excuses waarom het probleem niet meer opgelost kan worden. Ja. En ik wil de samenleving dit zeggen en Maluko gooi naar camera. Als jij denkt dat je de politiek begrijpt, of dat jij partner bent in de politiek, vergis je je. Weet je waarom?
iemand die meer dan 20.000 verdient, wiens vervoerstoelage jij betaalt wanneer je een liter olie koopt, wanneer je een kilo suiker koopt. Als iemand die 10 tot 20 maal meer dan jou verdient, denk je dat die persoon voor je gaat voelen? In het parlement en in programma's praten ze alsof ze het menen met je. Maar als ze het werkelijk met je meenden, zou men in een COVID-periode niet 130.000 bazoekaarten weghalen. Zou men je informatie geven over de prikjes. Zou men je garanties geven vanwege de overheid. Maar wat doet men? Als je dat prikken niet wil, ben je antivaxer. Als je dat prikken niet wil, ben je onverantwoordelijk naar je eigen mensen. Men probeert je een naam te geven, terwijl je eigenlijk moet meedoen als een ezel in hun spelletje. En dan kunnen mensen zeggen van ja, maar COVID is echt. Dat is niet de discussie. We weten dat COVID echt is. We hebben zonder die prikjes dat ding op 0 kunnen brengen in Suriname. Dan moet je goed nagaan vanaf welke periode er fout is gegaan. En dat de leiders die wij betalen nog steeds het oude team niet terug willen. Uit arrogantie, dat is nou smadidi. Dat bevoordelen ze hun eigen mensen. Ik ben de partijpolitiek bezig, ik ben feitelijk bezig. Oso dresi lai, maar dan is power de man. De man is tak de oso dresi na kwakzalver. Een minister tak aan beschermen samenleving tegen kwakzalvers. Wacht die. Is op moment datra. Kirisma per ongeluk, maar de man noem je doet ik aan westerse wetenschap perfect. Een westerse wetenschap. Trouwens, zoals je op zijn alle de man zijn ontwikkelvaccin, de rechtszaken nu, zijn gaande internationaal. Nik van een westerse wetenschap. Ik maak ernstig fout. Ik kan dus zo toe dat den kruiden, maar zij doet de kruiden en maak fout toe. Maar ze doen ik libisma. Kouroko samen. Mek de studenten voor ADEC naar de dresimans doen. Mek de man ontwikkel patent. Dat te you ontwikkel wan dresis, maar no man voering. Preef me fight you omdat me go naar Nederland. Me troon arts naar Nederland en you naar dresimang. I opa giakoni. Dan me fight you omdat voor de 100 klanten 80 okayu. Je vindt money voor de 80 en 20 okami. En omdat me nou wetgevende macht, dan moet druk you. Het gaat per soort van rekening om samenwerken. De westerse geneeskunde is je linkerhand. De traditionele natuurlijke geneeskunde is je rechterhand. Laten we samenwerken, man. Ja, man. Respect, dat was lame. We begi we grantangi voor 8 vraaggesprek disi. Isabi, milobeng, ik ben een barman tusman naar Holland, even odi, mik desmaere tak. Groeten vanuit Lame, Suriname. Oké, boy, mi bar mi sa Mayra Wachter, dat in België. Ivy, ik groet je ook, mi goedoe. Wie moet ik nog meer groeten? Joyce Grandou groet ik. Ria Terlaan groet ik. Boy, ik groet ieder die dicht bij mijn hart is. Mijn ooms, mijn tantes, oom Dennis, tante Cynthia. De broer Michael, hij is ook in de zorg. Alas maar die sap me. Min het mi karen moro ning mo chamoro jarusu en mino manchare anders. Wo patalo bif mi in quarantaine en fadem ma efo ka kondre op no mino go in stress. Maar mi lobu ala. Alas maar sa app me, chat me. Des fans voor cultuur, me guan dipile spekitu. En mi tak sami sabi, mi no kosisma en if mi tak wan sani jana cultuur TV sa hatisma. Uit alle speki sami abga programma disi, me begu pardon. If mi tak wan san sano fadon boom, u tek mi in lobby omdat mi jongu ete. En te mek fout, nou een sport voor jongusma. Mi no perfect, maar mi mek moeite voor potu aan het denken. Tak so lisi, wan passer, mek fu mek wan cirkel. Maar ano nang wan passer wan je mek cirkel. Sabi! Oké dan.